het meest belangrijke zijn bij nu weer een tweede keer verhuizen van dorpen? Dat gaat niet gebeuren. Dus het kan niet. Het kan niet, weet u waarom? Om en bij 58 jaar terug is het plaatsgevonden. En Sipaliwini heeft nou niet eens eenmaal 24 uur stroom. En van waaruit halen we stroom? Door de bouw van de Stuwdam. We hebben niet ook niet eens eenmaal 24 uur water uit de kraan. Pas tegen 6:30 in de avonduren tot 11 uur hebben we stroom in Sipaliwini. 3 uurtjes maar. Je kan je telefoon nog niet eens tot 40% chargen. En dan moeten we verhuizen. Waar naartoe? Waar naartoe? Weet, ik denk anders, maar weet wat mijn achterban zegt? Het is een opgezette zaak. Want wij hebben onze grondrechten nog niet gehad. En het is een opgezette zaak. Als je terugkijkt naar... Wat is zo'n opgezette zaak? Dat wat hier gebeurt. Dat is de wateroverlast. Want anderen hebben gezegd van... ze zien dat de president niet geïnteresseerd is. Hij leeft niet mee. Dat zeggen de mensen, dat hebben ze gezien. Dus dat zeggen ze. Toch? Wij zouden dus nu moesten er de militairen vanuit het buitenland komen, deskundigen van het buitenland komen. Net als hoe wij hulp bieden in de CARICOM-landen wanneer er een ramp daar zo is. Maar we zien niets. Dus wij gaan niet verhuizen. Omdat wij die behandeling niet hebben gekregen. We hebben een streekziekenhuis daar gekregen. Ik weet niet als het bestaat. We hebben internaat daar die niet werken. Die kinderen hebben geen eten, waardoor die kinderen weer naar huis moeten gaan. Alle hele poos. We hebben geen middelbare school daar, we hebben geen universiteit daar. Noem maar op. Dus alles wordt nu geëist. Kijk, ik denk maar aan meneer Mabo in Asigro, Victoria daar. Honderden hectare aan pomdeciteer, Ja, bananen, meneer aanplant. Meneer Linus Dico, Bonanza Agrofarm. Alles kwijt. Wie gaat deze ondernemers vergoeden en die arbeiders van ze die nu thuis zitten? De overeenkomsten die ze hebben getekend bijvoorbeeld met IM Gold en nu kunnen ze hun goederen niet leveren. Wie gaat hun dan bekostigen? Lassie. Wo, mistaku faya mi wan kon bakata